Jongens, wat hebben jullie gemaakt? We hebben zo'n energiebesparing. Ja, we zijn vandaag naar de Leeuwinuskerk gegaan. Zijn we een energieding aan het maken geweest. Van de week van het geld of zo? Nee. Nee. Je bespaart wel geld, maar je bedoelt de week van de techniek. En toen moesten we eerst zo'n houten plankje pakken. En daarna zo'n scherm. Ja. Moesten we 2 schroefjes erin schroeven. Ja. Toen pakten we die ijzeren ding. En toen moesten wij die kabeltjes een beetje laten verbranden. Omdat die ijzer of zo wat erin zit, moesten we erin stoppen en dan moesten we erin schroeven. En dan moesten die twee, Die aan de andere kopen. kant, moesten we weer openmaken iets. Dan komen die twee erin. Die twee. En dan moesten die weer dichtschroeven. Ja. En daarna moesten we die zonnepaneel of zo, die moesten we hier opschroeven. Laat eens zien, draai hem eens om. Oh ja. En daarna moesten we die koper eronder doen, zodat de koper aan die dingen zit. Contact maakt dus. Ja. En dan als je dit in de zon legt, dan gaat dit zo draaien. Nou, laat eens zien. Oh, kijk. Zet me dus naast, dat leuk. En dan heb je een airconditioning in de nieuwe school. Ja. Goed gedaan. Ze tikken tegen elkaar aan, hoor je dat? Goed gedaan, jongens.